Komt ie aan. Dag. Thomas Bolle, onderzoeksjournalist van Follow the Money. Oké, heel goed. Dat we even kunnen spreken. Laat ik beginnen met, wat was de opdracht waarmee u bij het OMT bent gevraagd? En waarom heeft u daar een ja tegen gezegd? De opdracht was meedenken over de bestrijding van deze infectie. Adviseren over bestrijding van de infectie vanuit mijn expertise-terrein. En dat gaat over virussen. Okay. Dus kennis van de virologie. Ja. En hoe, als u nu terugkijkt op de afgelopen anderhalf jaar, is dat ook de invulling geweest? Of heeft u een stuk meer gedaan dan alleen dat? Ik zal een voorzetje geven. U bent ook veel in de media natuurlijk geweest. Ja. Om maatregelen uit te leggen. Ja. Dat is een heel ander soort functie. Ja. Hoe kijkt u daarop terug? Dat mag ook in de evaluatie, denk ik. Nou, ik vind het erbij horen. Ik vind het, dat doe ik altijd al. Wij doen ook projecten met scholieren, met hbo's. Dus ik vind het erbij horen. Dus ik vond het wel bij de vraag passen. Als ik kijk naar überhaupt het uitleggen over al die stappen in die maatregelen, dan vind ik zelf dat er bij zoiets als een OMT een wat belangrijker, zeg maar, communicatie-element zou moeten zitten. Zodat, dus ik heb het ook wel gedaan omdat ik zo zeg, ja, maar dit moet toch gewoon uitgelegd worden. Ja. Dus omdat ik in feite alleen de Kamerbriefings toch wat aan de, nou ja, aan de dunne, smalle kant vindt. Dus dat is gewoon een persoonlijke keuze. Dus ook om het te communiceren. En heeft u dan niet, want die twee rollen, dat zijn natuurlijk hele andere rollen. Dus als je binnenskamers een advies geeft en dan vervolgens doet de regering daar iets mee. Maar als u vervolgens ook dat publiek uitlegt, bijt dat elkaar dan niet? Want als wetenschapper probeer je altijd te twijfelen. Maar als er eenmaal een beleidsstap is gekozen en je gaat die communiceren, dan moet je juist goed uitleggen waarom we dat gaan doen. En dan kan je niet de week daarna daar weer over twijfelen. Nou, wat ik probeer te doen is niet zozeer de beleidsstap, maar de keuzes die liggen, of de afwegingen die tot de mogelijke keuzes hebben geleid. Dus dat is wetenschap. En dat is ook het uitleggen van wat zijn nou de soort van studies, welke informatie is er, wat weet je niet, maar hoe is dat die discussie gegaan? Dat is wat ik probeer te doen. En is het dan niet voorgekomen dat u dacht, ik heb dit nu uitgelegd en daarna met nieuwe inzichten toch dat het beleid eigenlijk een andere koers zou moeten nemen dan, vanuit uw wetenschappelijk inzicht? En dat u dan denkt, goh, dat heb ik vorige week zitten uitleggen, nu moet ik het tegenovergestelde gaan. Nee, want dat kan. Dat kan gewoon. Want het is, het beleid heeft keuze. En wij, dus mijn rol zie ik als het zo goed mogelijk vanuit de wetenschappelijke kennis die ik heb, kijken van wat zijn nou onderbouwingen voor die afwegingen. Ja. Niet zozeer, en dat kan dus ook zijn van, nou ja, er is, wat weten we over verspreiding in scholen? Wat zijn nou de aspecten in de discussie en de kennis die daarover is, die daarin is meegenomen? Dat is wat ik probeer te doen. En als je nou zo'n maatregel neemt, bijvoorbeeld een avondklok, daar komt natuurlijk veel meer bij kijken dan een virologisch aspect. Zeker. Hoe bent u dan wel, beschikt u over de expertise om daar dan die volledige afweging over te maken? Nee, volgens mij beschikt niemand over de volledige expertise. Mm. Dat is het lastige in het verhaal. Dus ik heb mezelf publiek ook echt niet over een avondklok uitgelaten, omdat ik hem lastig vind. Waar ik dan naar kijk is dingen die ervoor zorgen dat er minder groepsbijeenkomsten zijn. Want dat was duidelijk, ook uit de gegevens. Daar zagen we gewoon superspreading events. Mm. En als dan uit burgemeestershoek was dat geloof ik gezegd wordt van, maar dan hebben we iets nodig om, ja, dat is dan een mogelijke keuze voor een maatregel. Mm. Maar de onderbouwing is, de verspreiding gaat nu heel erg vanuit, dat was een periode feesten, daar moet iets, wat zijn de
de keuzemogelijkheden daarin. Als we dan nu de meest recente maatregel nemen, de coronapas. Daar zit, als het OMT, hebben jullie daar een advies over gegeven? Zitten ook OMT-leden die dat uitkomen leggen in de media. Maar dat is een maatregel waar allerlei sociale, maatschappelijke, psychologische aspecten bij komen kijken. Vindt u dan niet dat in het OMT, zeker nu na zoveel tijd, dat er niet meer expertise in zo'n OMT zou moeten zitten? Dus sociologen, filosofen, economen? Ik denk dat. Dus die moeten erbij, maar of dat. Waarom zitten ze er niet in dan? Nou, de vraag is hoe. Want als je. Er is ook bijvoorbeeld gezegd, zet een gedragswetenschapper erbij. Nee, zet dan 20 gedragswetenschappers erbij. Want daar zijn ook allerlei visies. En dat geldt ook voor de economen. Dat geldt ook voor de. Nou ja, dus er zijn allerlei wetenschapsgebieden. Mm-hmm. Dus wat denk ik moet, is dat. Die verschillende wetenschapsgebieden ook gaan bedenken van wat zijn nou eigenlijk aspecten van pandemic preparedness en hoe gaan we dat doen. Er zijn, ik heb bij een discussie gezeten bij de Academie voor Wetenschappen waar gezegd werd vanuit de sociale wetenschappen, dit kunnen wij helemaal nog niet. Wij kijken naar hoe dat die advisering biomedisch gebeurt, iets vergelijkbaars hebben we helemaal nog niet. Dat moet nog ontwikkeld worden en dat zijn wel. Ik vind ook dat het moet hoor, maar. Maar hebt u er dan niet ongevraagd? Want kijk, er zijn allerlei sociologen die hier ook een visie op hebben. Die zeggen: dit gaat niet alleen om een virus, dit gaat over onze maatschappij, dit heeft impact. Ja. En toch, iedere keer weer, nu ook bij die coronapas weer. Ik lees dan de motivatie van Hugo de Jonge door. En wat hij doet, is hij verwijst naar het OMT. Heeft hij dan niet het idee van, hey, ons advies wordt hier uit zijn verband getrokken. Wij kunnen dit eigenlijk helemaal niet overzien. Ja, maar dat is ook wel. Kijk, ik ben niet degene die beslist wat kan beslissen. Dat kan gewoon niet. Wie er in het OMT zit, dat is de voorzitter, Jaap van Dissel. De keuze is gemaakt om het een biomedisch adviesorgaan te laten zijn. En om de andere aspecten op een andere manier op te vragen. En hoe dat proces gebeurt, is denk ik nu niet genoeg zichtbaar. Daar bent u het wel over. Als u in de positie van Jaap van Dissel had gezeten, had u dan wel die andere wetenschappers erbij gevraagd? Ik zou, er is een groep rondom gedragswetenschap, is eigenlijk met spoed ingericht. Daar zijn, ik geloof, 12 hoogleraar van allerlei centra in Nederland bij betrokken geweest. Ik denk dat ik wel zo'n groep bij had gezegd, kom met een delegatie, help mee. En welke andere vakgebieden, ik heb ook gehoord vanuit de economische hoek, bijvoorbeeld Xander Koolman, die zegt daar vaak wat over. Daar hoor ik van, maar daar zijn ook al gremia voor. Maar dat soort clubs, die zou je denk ik ook willen. Maar ik denk wel dat het nog wel weer een vak apart is om dan te zeggen, maar hoe maak je in vredesnaam die afwegingen dan? Maar dat is wel wat er moet gebeuren. Daar bent u met mij eens. Daar ben ik helemaal met je eens. Okay. Ja. En als we nu weten dat, want dat heeft u ook gezien, de regering verwijst toch telkens naar dat OMT-advies. Waarom bent u niet een keer opgestaan en gezegd van, hey, nu wordt ons gremium eigenlijk gebruikt om een politieke maatregel te legitimeren, terwijl dat een breder problematiek is, waar je ook die andere experts bij moet raadplegen? Dat heb ik u niet horen doen. Nee, wel zeg maar achter de voordeur, maar daar heb je niet zoveel aan als journalist. Okay. Maar dat is ook omdat ik, ik ben het eens dat we heel goed moeten kijken hoe zou dat naar de toekomst moeten. Maar ja, het is wel, ik zit ook wel gewoon als adviseur in een bepaalde adviesfunctie voor een specifiek soort inhoudelijk advies. Wat ik wel eens heb overwogen, stap ik eruit. Dat kan, hè? Maar daarvoor zijn, wat we hebben binnen het OMT ook best wel eens wat geknetterd. Maar dat vind ik eigenlijk te belangrijk. Ja. Dat je uiteindelijk dan met elkaar toch door een aantal van die issues heen werkt om eruit te stappen. Dus daarom heb ik het niet. Dus dat was een stap te ver. Maar dan heeft u niet het idee dat u af en toe als wetenschapper
voor het politieke karretje wordt gespannen? Nee, want ik denk dat dat iets is wat Jaap van Dissel wel echt heel scherp ook steeds heeft verwoord. Ik ben wel met je eens dat het in de beeldvorming niet altijd duidelijk is. En dat is dus een van die dingen waarom ik ook zeg, eigenlijk zou het OMT echt ook zijn eigen woordvoering moeten hebben. Want dat is wel heel duidelijk uit te leggen. En dat is ook als je de adviezen ernaast legt, wel echt zichtbaar te maken. U zegt nu nee, hè? U bent niet voor dat kaartje van uw reis bijvoorbeeld naar China, daar is veel over te doen geweest, omdat daar eigenlijk hebben jullie niet goed onderzoek kunnen doen. Heb je daar dan ook niet het idee van, hé, dat had ik misschien niet moeten doen, omdat wetende dat je in China niet echt onderzoek kan doen? Ja, maar dan kwam je helemaal niks te weten. Dus dan kijk, als je het niet doet omdat het lastig is, dan... Heeft u niet dat u nu iets legitimeert wat u eigenlijk niet kan... heeft kunnen onderzoeken, want er komt wel een rapport uit waar dan een conclusie uit wordt getrokken. Waar een heleboel nieuwe gegevens in staan. Dus en ook een paar dingen niet. Dat is dan het belangrijkste. Ja, tuurlijk. Want als je ik vind dat zeg maar de wetenschap het aan de wereld verplicht is om te kijken van wat is daar gebeurd. Zo goed mogelijk, zo grondig mogelijk. Dat zijn ontzettend lange... Maar dat kon niet, toch? Dit was een begin. Dit was een begin. En vergis je niet, ik weet niet of je het rapport gelezen hebt, van 400 zoveel pagina's. Er is ontzettend veel nieuwe informatie. Alleen niet het hele debat gaat over de lab-hypothese. Ja. Maar er is een heleboel informatie. Ik wil nog een vraag stellen. Ik ga even ontbreken. Wat is nu het einddoel en wanneer kan het OMT ontbonden worden? Ik denk als de consensus is dat dit nu zeg maar een van de virussen is die vergelijkbaar zijn met de winter. En wie moet tot die consensus komen? Het OMT zelf of anderen? Ja, dat is een goede. Ik denk dat dat uiteindelijk door Jaap van Dissel besloten wordt. Famous last words. Okay. Geef ze een beide applaus.